want vanaf nu Dikdakkers plus Ladina's, hè? Ja, dat is toch wel een heel mooi effect op het podium. En iedereen is er laaiend enthousiast over. En trouwens wij overigens ook. Ja, dan wil ik toch de vraag aan de Ladina's. Normaal gesproken dansen jullie, maar hoe is het eigenlijk met die Dikdakkers? Het is ontzettend gezellig. Ja, ik kan niet anders zeggen. Waar ze komen is het feest, maar onderweg is het ook altijd feest. Wat is het leukste wat er onderweg? Nou, die gesprekken wil ik liever niet herhalen. Nou, we hebben erg gelachen. Ja, we hebben meegezongen met de gekste nummers. En, ja, ik kan eigenlijk niet zo even een voorbeeld doen, maar we hebben gewoon heel veel lol samen. Ja. Zijn ze dan ook de inspiratie voor leuke nieuwe liedjes? Nou, wij brainstormen wel. Zoals je weet hebben wij ook een kidsparty, wat voorheen de kidsparty heet. Daar gaan we wel een andere draai aan geven en daar zijn zij ook heel erg in betrokken. Dus ja, we gaan wel wat doen met elkaar. Wat hebben wij met kinderen? Ja, we hebben allebei heel veel gewerkt met kinderen. En dansen, kinderen vinden dansen natuurlijk leuk, dus we willen daar een hele show omheen bouwen. Is er al nagedacht over de volgende single? Ja, er is over nagedacht. En er wordt ook weer een interactief liedje. Dus mensen, zet je scherp, want er komt een leuk dansje bij. En wanneer is dat album nou verkrijgbaar? Verkrijgbaar weten we nog niet, maar we gaan hem wel opnemen. We gaan hem opnemen in januari, komen 5 nieuwe nummers op. En ja, we gaan, binnen een paar dagen gaan we nu de studio in. En dan gaan we een nieuw oranje nummer opnemen en een nieuw interactief nummer met het publiek. Dus superleuk.